Goedenavond, het is zaterdag 8 januari en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Rodrigo Rojas Romero is de nieuwe kapelaan van Zeeuws-Vlaanderen. Vanmiddag werd de Argentijn gepresenteerd in de basiliek van Hulst. Ja, ik wil je graag. Rodrigo heeft veel van de wereld gezien. Hij werkte onder andere in Italië, Canada, Jordanië en Egypte. Daardoor spreekt hij Spaans, Engels en Arabisch. Het Nederlands moet hij alleen nog een beetje leren. Een interview voor Omroep Zeeland was dan ook nog net een stapje te ver. Als wij al soms Engels zouden willen spreken, hij zegt nee, spreek Nederlands met mij. Want Nederlands moet ik leren, Nederlands wil ik leren. Romero kreeg vanmiddag een warm ontvangst van de parochianen. De maximaal 50 zitplaatsen waren allemaal bezet. We gaan er alles aan doen om het te ondersteunen en het hem zo aangenaam mogelijk te maken. Argentijn in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, zeker. Nee, als koningin bevalt het tot nu toe hartstikke goed. Dus ik denk als kapelaan zal het ook wel goed komen. Hier in Nederland hebben we toch redelijk wat affiniteiten met Argentinië. Zeker, maar hij kent ze niet persoonlijk hoor. Soms denk je dan, hij komt ook uit Argentinië. Die zullen wel met elkaar geknikkerd hebben, maar dat is allemaal niet zo. Maradona was ook geen bekende. Nee. De verwachting is dat Rodrigo Rojas Romero over een paar weken echt gaat starten in Zeeuws-Vlaanderen. Het Zeeuws Archief in Middelburg is druk bezig met de voorbereidingen om de archieven van een aantal Zeeuwse families te digitaliseren. Het gaat hierbij om ongeveer 256.000 pagina's, oftewel 40 meter archief. We hebben gekozen voor 9 families en dat is omdat zij allemaal een grote rol hebben gespeeld in bestuurlijk Zeeland, maar ook op nationaal niveau en dat ze ook op internationaal niveau belangrijk zijn geweest. Veel van deze belangrijke families hadden veel geld en dat investeerden ze in de VOC, in de West-Indische Compagnie, maar ook in de slavenhandel. En dat zie je dus ook terug in deze archieven. Die documenten worden eerst genummerd en dan komen ze bij ons. En dan gaan wij blaadje voor blaadje kijken van zitten er vouwen in, is alle tekst te lezen, valt er een stuk vanaf. En als er iets af dreigt te vallen of er zit een scheur in de tekst, et cetera, dan herstellen we dat. Je hebt natuurlijk allerlei soorten schades. Hè. Je ziet hier een stuk met inktvaat. Nou, dan wil je toch wel graag dat daar iets aan gebeurt, hè, dat die langer meegaat. En daar heb je stukken die weer aangetast zijn door water en schimmel. Daar moet je ook wat aan doen. Dit project duurt 2,5 jaar. We zijn nu net begonnen, dus eind 2023 zijn we daarmee klaar. En dan zetten we alles online en dat kun je natuurlijk gewoon wereldwijd bekijken. En ik denk zo van, nou, beter dan dat we ze allemaal in de kliko gooien. Hij is nog helemaal groen, ik zie nog geen uitvallende naalden. Vindt u het niet zonde dat die alpaca's die boom nu op gaan eten? Maar ja, goed, als je hem plant, dan overleeft hij meestal ook niet. Dus dan moet er wat mee. En neem maar afscheid van de boom dan. Dankjewel. Deze meneer is niet de enige die afstand doet van zijn kerstboom. Tientallen mensen brengen hun boom naar Alpaca Zeelandia in Aagtenkerken. Alle afgedankte kerstbomen zijn welkom, want voor de alpaca's zijn de bomen een echte delicatesse. Wat ze vooral heel lekker vinden aan de kerstbomen zijn de sappige groene naalden. En af en toe eten ze ook stukjes van de bast af. En er zit een stofje in wat een soort natuurlijke ontwormer is. Dus het is niet alleen lekker en leuk voor ze in de winter om te eten, maar er zit ook nog iets gezonds aan. En na het eten worden ze één met de kerstbomen. Op een gegeven moment ruiken de alpaca's zowel hun adem als hun poep als hun spuug helemaal naar dennenbomen. Dus kerst duurt hier nog wel even? Ja, we hebben de kerstverlichting weer aangedaan. We zijn gewoon nog lekker even in kerststemming met z'n allen. Oemoemoenoe is de hervatting van de rugbycompetitie in de ereklasse. Dat is het hoogste niveau in Nederland. Begonnen met een nederlaag. De winterstop zit erop. En op het kunstgrasveld in Sassenheim was de Bassets vanmiddag te sterk. Na 3 minuten al komt de Bassets op een voorsprong. De ploeg maakt een try. En daarna wordt ook de conversie benut. En dan kijkt Oemoemoenoe vroeg in de wedstrijd al tegen een 7-0 achterstand aan. Maar toch komt de ploeg uit Middelburg terug in de wedstrijd. Dit is dicht bij de tryline. En dan ontstaat er een kans en die wordt uiteindelijk benut door Daniel van der Waal. Hij brengt de stand op 7-5. Maar Joey Luitwieler mist vervolgens de conversie.
Oumuamua staat op de 14e plaats van de 16 ploegen en kent een zwaar seizoen. Hier is een try van de Bassets in de maak, dat optimaal profiteert van de ruimte die de Middelburgse ploeg aan de tegenstander laat. Hier wordt het punt gemaakt, de ruststand is uiteindelijk 21-5. In de tweede helft gebeurt er weinig. Oumuamua krijgt amper scoringskansen en in de slotfase maakt de Bassets hier de 38-5. En de aansluitende conversie wordt ook benut. De eindstand wordt bepaald op 40-5. Het is de 9e nederlaag voor Oumuamua dat onderin staat in de ereklasse. Het werd vanochtend snel duidelijk dat het zou gaan regenen met veel en mooi ochtendrood en fraaie foto's. Als er daarna ook nog wat zon is, dan duurt het nog eventjes. Nu werd het snel zwaar bewolkt en in de loop van de ochtend moest de paraplu al open. Het werd een natte en door de aantrekkende zuidenwind vooral ook koude middag. Heel veel regen viel er nog niet, maar een tweede front brengt nog flinke buien en in de loop van de avond ook zware windstoten. Vannacht is het wel droger, maar eerst staat er windkracht 7 tot 8 aan de kust, uit het westen tot het noordwesten. Morgenochtend waait het nog hard met windkracht 4 tot 6. In de middag is er wat minder wind. Het is verder geen onaardig weer, met opklaringen en plaatselijk nog een bui. En maxima van een graad of 6 à 7. Volgende week wordt het langere tijd rustig en vrijwel droog weer, want een hoge drukgebied uit Zweden breidt uit naar Midden-Europa. Het gaat bij ons niet vriezen, maar de meeste tijd is het dus droog met af en toe wat zon. En rond het midden van de week is er weinig wind. Dan is er ook kans op mistbanken in de nacht en ochtend. En tot zover. Straks dan ben ik uiteraard nog bij je terug met Zeeland de Week, dus graag tot zo.